de Drakman. Je had het deze proeven met die dag. Ja, veel hebben een taakstraf. Ja, 50 keren. En dan wel, nu iedereen loopt er door. Niet te geloven wat wij aan de weg geweest nou volk. Werken zien het. Maar ja, maar deze erop, wij markeren. Nu zien wij de Koolstraat een keer. Oh, bij de Pieter keer, we hebben de Smijstraat gedaan. Was die loeren? Ja, als die vermeugeling wat iedereen weg goed mee. Niet. Hey. Haappaksje. Ziet ze 5 minuten in de straat, liggen al op de grond. Een badmuts, hey, een ingezwommen badmuts. Ah, sorry, kijk. Nee. Dat is niet vermogelijk, ongelooflijk. Zoveel lakkerij. Maar ja. Dat is het toch niet, hè? Maar er is geen begin aan, hè? Er is geen begin aan. Dus ja, wat heb je de Smijstraat gedaan? Het is de vrouwenplein. Nu is die vrij, ja. Kunnen dadelijk weer terug. Er is niks te zien of we daar geweest zijn, maar ja. Taakstraf, voor de eerste erop, niks. Chantal op de Smijstraat. Ja, chandalerij. Maar ja, goed. Ik weet het hoor niet. Maar ja, kijk, en dan mag je foto's maken, alsof dat leuk is, dat je die aan werken ziet. Ik wil ze foto's van maken. Ja, snap ik gewoon niks van. Kijk, hé, wat is hij aan het doen? En niks, iedereen loopt er door, maakt een foto's, het stond te lachen. Helpen, homo. Ja, hé, nog dichterbij, moest kijken, ja.